Beste kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Dit keer 2 dames die heel goed werk doen. En het heeft iets te maken met vakanties, gezinnen, kinderen. Ja, ze kunnen er zelf vast beter over vertellen. Maar eerst gaan ze zich even voorstellen. Wie zit er bij mij op de bank? Nou, ik ben Mario Vermeire, ik woon in Middelburg en ik ben medewerker van de Stichting Europa Kinderhulp en wel van de afdeling Kind op Reis. Ik ben Inger Smenk, ik woon in Schoondijken en ik ben ook vrijwilliger bij de Europa Kinderhulp en ik werf vakantieouders als gastgezinnen. Europa Kinderhulp, het was voor mij even onbekend, dus ik wil iets meer weten. Ik zei het al, kinderen, vakanties, die vakanties. Hoe doen jullie dat? Nou ja, eigenlijk Europa Kinderhulp is een organisatie, een stichting die vakanties organiseert voor kinderen die het om wat voor reden dan ook heel hard nodig hebben. En daar hebben we aan de ene kant natuurlijk die kinderen voor nodig en aan de andere kant die kinderen die gaan op vakantie bij vakantiegezinnen. En dat zijn gewoon goedwillende mensen die met een groot hart die graag wat voor een ander willen doen. En die mensen zoeken we dus ook. En dat doet de afdeling van Inge. Ja, jij doet de afdeling kinderen. Jij zoekt eigenlijk kinderen die het nodig hebben. Die het nodig hebben, ja. En welke kinderen zijn dat dan? Nou ja, dat zijn kinderen die zitten in een thuissituatie die niet zo prettig is. En dat kan allerlei redenen hebben. De grootste reden is eigenlijk vaak wel financiële problemen van de ouders. En die kunnen natuurlijk door allerlei oorzaken ontstaan zijn. Verliezen van een baan, fijn tegenwoordig met hoge energieprijzen, dure boodschappen. Ja, heel veel mensen zitten gewoon aan een plafond en het water staat tot aan de lippen. En dan de kinderen zijn daar natuurlijk toch ook vaak de dupe van. En die financiële problemen veroorzaken natuurlijk ook vaak relatieproblemen. En ja, zo gaat het vaak, glijdt een gezinnetje vaak af. En om dan het voor de kinderen... Kijk, een gezin kunnen we geen vakantie aanbieden. Maar de kinderen kunnen we wel een vakantie aanbieden. En ik denk dat je als moeder of als ouders... je dat kind toch die vakantie wel wil gunnen. Ja, die kinderen gaan dan op vakantie en daar heb je natuurlijk ook gezinnen voor nodig. Want ze komen in een gezin, als ik dat goed begrijp. En Inge, dan kom jij eigenlijk in beeld. Wat is jouw rol precies? Ja, wij werven dan inderdaad vakantiegezinnen. Dus vaak zetten we advertentie of... Nou goed, en dan kunnen vakantieouders zich aanmelden. Of ouders die geïnteresseerd zijn. Dat kan via de website of... waar ze dan op dat moment zijn. We leggen ook wel eens een keer briefjes neer bij of informatiefolders neer bij de huisarts of in het ziekenhuis. En op die manier kunnen mensen die geïnteresseerd zijn zich aanmelden. En dan nemen wij weer contact met ze op en dan gaan we daar op visite. En dan gaan we een keer kennis maken en dan gaan we het een en ander vertellen over de Europa Kinderhulp. Wat het precies inhoudt. Die kinderen komen in een gezin. Kan iedereen zich daarvoor aanmelden? Ja. Kan ook, want een gezin denken we vaak, hè, man, vrouw, of tegenwoordig natuurlijk man, man, vrouw, vrouw. Maar kan er ook bijvoorbeeld iemand zijn die gewoon alleen is? Ja, kan ook. We hebben ook inderdaad een vakantieouder die inderdaad alleen is, of die kinderloos zijn, of alles kan. Ja. Iedereen kan zich aanmelden. Ja. Het wil niet zeggen dat iedereen natuurlijk geaccepteerd wordt. Oké, waar moet je aan voldoen om mee te doen in het mooie doel eigenlijk, hè? Want het is toch wel iets speciaals wat er het is gedaan zo, wordt. De reizen duren meestal 14 dagen. Sommige reizen 12 dagen, andere 14 dagen. Dan wordt er wel van verwacht dat die ouder thuis is. Dus het is niet zo dat als je dan zegt van oké, het is prima dat er iemand komt en die gaat dan 40 uur werken. Dat kan natuurlijk niet. Dus er moet wel iemand zijn die voor de kinderen zorgt dan. Ja, je hebt het over reizen, dus dat betekent niet bijvoorbeeld dat een kind van Oostburg naar Oostburg gaat, maar ze gaan eigenlijk de provincie uit. Moet ik dat zo zien? Ja. Hier in Zeeland komen altijd kinderen, onder andere uit Berlijn, komen hier vakantie vieren. En uit België en uit Limburg. Ja. Dat zijn eigenlijk
de kinderen die in Zeeland vakantie komen vieren namens de Europa Kinderhulp die dan mee mogen. Ja. Ja, de Zeelse kinderen die gaan op vakantie naar Noord- en Zuid-Holland. Ja. Okay. Dus in Nederland doen we dat een beetje roleren. Ja, die kinderen, hoe komen die bij Europa Kinderhulp terecht? Ja, die komen bij Europa Kinderhulp als hun ouders nou bijvoorbeeld naar dit programma kijken en denken van hé, dat is wel wat voor ons. Wij bevinden zich ons in een situatie die niet zo geweldig is. En we kunnen zelf niet op vakantie, maar we gunnen onze kinderen toch wel een vakantie. Nou, dan kunnen ze zich aanmelden of ze kunnen eens bellen en meer informatie vragen, zeg maar. Maar er zijn ook allerlei instanties die kinderen aanmelden. Juvent, Jeugdbescherming West, het Leger des Heils, Teragel, AZ. Dat zijn allemaal organisaties die ook kinderen aanmelden of aan kunnen melden. Ja, die School, heb je, hè, toch? Scholen ook, ja. Die heb leerkrachten. je ook hard nodig, zeg maar, om die vakanties te kunnen aanbieden? Natuurlijk, kijk, als er geen aanmeldingen zijn, ja, dan hebben we geen vakantiegezinnen nodig ook natuurlijk. Maar het is voor mij persoonlijk natuurlijk, ik ben dan de contactpersoon in Zeeland, erg moeilijk om in contact te komen met gewone gezinnen. Want op de voordeur staat niet hoe het bij jou er thuis toe gaat. En wij zijn toch een beetje van, we houden het liefst alles maar achter de voordeur. Maar, dus daardoor heb ik natuurlijk die hulpverleningsinstanties ook hard nodig. Want dat zijn instanties die wel al contacten hebben met die gezinnen. Ja. En die kunnen dus de gezinnen erop attenderen van hé joh, er is een mogelijkheid dat jouw kind of kinderen op vakantie kunnen. Denk daar eens over na. Dus dat is eigenlijk een heel mooi samenwerkingsverband. Ja, je vertelde al hè, als gezin, hè, als je een kind ontvangt, moet je eigenlijk thuis zijn. Ja, hoe gaat dat eigenlijk verder? Hè? Dat kind dat gaat dan bij zo'n gezin en dan? En dan gaan we lekker vakantie vieren. Nee. Dus dan is het vaak, een kind is al ontzettend geholpen. Je hoeft echt niet mee naar de Efteling of naar een grote pretpark. Een kind vindt het vaak al super fijn om gewoon in een gezin mee te draaien. En eens een keer mee te gaan naar de supermarkt, een keer naar de zee en een keer gewoon picknicken. Gewoon zorgeloos. De zorgeloos vakantie vieren. Een keer naar de zee, dat soort dingen allemaal. Dus je hoeft echt niks geks te doen. Of dus geen spectaculaire dingen? Helemaal niet. Nee hoor. En wij hebben altijd van Europa Kinderhulp een familiedag. Dus dan, meestal is dat in het midden van die 14-dagesmis op de zaterdag. Dan gaan we allemaal naar een locatie en dan hebben we een dagje feest, zeg maar, voor de kinderen. Ja. Voor welke leeftijd is Europa Kinderhulp? Want in principe, dus zeg maar, als kinderen voor de eerste keer meedoen, moeten ze tussen de 5 en de 12 jaar zijn. Ja. En soms wijken we er wel eens vanaf, maar in principe is dat tussen de 5 en de 12. Ja. En Europa Kinderhulp, het doel van Europa Kinderhulp is ook wel, als het 1 keer leuk is bij een gezin, dan vinden wij het wel ook heel fijn dat het gezin dat kind volgend jaar weer uitnodigt. Dus dan krijgt het kind en vakantiegezin krijgen een band met elkaar. En dan, als een kind teruggevraagd wordt en nog eens teruggevraagd wordt, dan mag die tot die 16 is terug blijven komen. Ja, en hoe gaat het eigenlijk met de aanmeldingen? Want je zei in het voorgesprek al van, ja, in februari gaan we eigenlijk weer een beetje op promo toe, mag ik dat zo zeggen? Ja. Hoe loopt dat? Is dat elk jaar zo wel een beetje hetzelfde? Of is het ene jaar gaat dat heel goed en het andere jaar loopt dat toch een beetje stroef? Ja, nou vorig jaar hadden we inderdaad niet zo heel veel aanmeldingen met nieuwe gezinnen. En dit jaar loopt het ook nog niet zo storm met nieuwe gezinnen. Ja, en hoe komt dat, denk je? Ik heb eigenlijk is dat de onbekendheid van wat krijg ik in huis? Ja, ook. Maar ook tegenwoordig werken natuurlijk vaak de beide ouders. En veel ouders hebben maar 3 weken in het jaar vakantie. Dus ja, ga je dan nog van je 3 weken vakantie 2 weken een vakantiekind opnemen? Dat zijn ook wel een beetje de dingen tegenwoordig wat er ook wel meespeelt. Ja. En de coronajaren hebben ook wel er bij ons ook flink in gehakt hoor. De gastouders die jaren meededen.
Die zijn gewoon gestopt omdat we het eerste coronajaar hebben we geen kinderreizen gedaan. En het tweede coronajaar hebben we alleen de teruggevraagde kinderen laten komen. Dus heel veel ouders, ja, als je dan 2 jaar niet meedoet, die zijn dat ook weer zo gewend om niet meer mee te doen. Ja, die zijn gewoon verdwenen. En ook, ik ben zelf ook veel contacten bij hulpverleningsinstanties kwijtgeraakt in die coronajaren. Dus het aantal kinderen is ook lager de laatste jaren. Ja. Maar nu fijn dat we hier mogen zitten en hopelijk kijken er veel mensen en reageren er veel mensen. Ja, die kinderen, hè, want je vertelde eerder al, hè, het zijn kinderen uit gezinnen toch waar een probleem is. En dat is zo. Maar zijn het ook kinderen bijvoorbeeld die toch een rugzakje hebben die eigenlijk gewoon verdienen om een goede vakantie te hebben, maar dat niet met hun ouders kunnen? Ja, kijk, in principe hebben alle kinderen die met de Europa Kinderhulp meegaan een rugzakje. Maar dat vinden wij niet erg. Als dat maar hanteerbaar is. En laat ons eerlijk wezen, iedereen gunt een kind toch een vakantie. En als je de eerste schooldag na de vakantie, iedereen zit op te scheppen. Ik ben daar naartoe geweest en ik ben daar naartoe geweest. En dan is het heel fijn dat zulke kinderen dus ook mee kunnen praten. En ook kunnen vertellen in het kringetje van... en ik ben ook op vakantie geweest. Ja, want is het juist niet zo dat die kinderen, na de zomer op school komen? Of dat ze juist met die grote glimlach komen van... eindelijk heb ik na heel wat jaren een keer een leuke vakantie gehad. Ja, precies. De meeste kinderen gaan nooit op vakantie, zijn nog nooit op vakantie geweest. Dus het maakt ook niet uit waar we ze mee naartoe nemen. We hebben ook wel eens, toen we te weinig gasthouders hadden... kinderen die in Zeeland woonden, ergens anders in Zeeland op vakantie laten gaan. Ik heb wel eens een meisje die woonde in Utrecht. En Utrecht, of de stad Utrecht. In de stad Utrecht op vakantie... een vakantie aangeboden. Ik bedoel, het maakt niet uit, je bent in een andere omgeving en dat is het belangrijkste. Dat is belangrijk. Je hoeft niet naar Spanje toe om een fijne vakantie te hebben, dat weten we allemaal. En Nederland is hartstikke mooi. En Zeeland is natuurlijk de mooiste provincie van allemaal. Dus, ja, is het ook niet zo dat die kinderen eigenlijk alleen maar thuis en school hebben en voor de rest eigenlijk niet heel veel zien en niet heel veel meemaken, dat het juist een bijzondere uitstap voor ze is? Er zijn natuurlijk tegenwoordig wel instanties waar je hulp kan vragen. Hè. De Stichting Leergeld betaalt bijvoorbeeld contributie voor de voetbal. En je nieuwe voetbalschoenen kun je daar ook declareren, zeg maar. Maar je moet dan zelf als ouder wel die stap nemen. En voor heel veel mensen is dat ook een grote stap. Want dan moet je ook weer toegeven dat je in de problemen zit. En dat je niet in staat bent om voor je eigen kind de voetbalcontributie te betalen bijvoorbeeld. En dat zijn grote stappen voor mensen. En je aanmelden is ook een grote stap. Om je kind aan te melden voor de vakantie. Maar we kunnen daar geen beelden van laten zien. Maar wij weten wel, als de kinderen terugkomen en de deur van de bus gaat open... en je ziet ze eruit komen met een grote glimlach op die gezichtjes. Ze zijn hartstikke blij dat ze weer naar papa en mama mogen. Of kunnen. Ja. Maar ze zitten ook boordevol verhalen. En ze hebben zoveel dingen beleefd die anders zijn als thuis. Ja, en daar doen wij het voor. Het is eigenlijk ook de boodschap van twijfel niet, maar meld gewoon aan. Precies, ja. Jullie praten met heel veel passie, hè? Maar waar komt de passie bij jou vandaan, Inge? Nou, hoe kom jij bij Europa Kinderhulp? Nou, ik zat een keer bij de huisarts en toen lag er een foldertje over Europa Kinderhulp. Dat is 12 jaar geleden of zo. En toen heb ik me aangemeld. Toen dacht ik, ik ga gewoon aanmelden. Dus dat heb ik gedaan. Ik heb hem in de wachtkamer ingevuld en op de bus gedaan. Zo. En toen werden wij vakantieouder. Ja, want jij bent zelf ook een gezin dat zulke kinderen, ik heb 12 jaar leuke kinderen ontvangt. Ja. Wat is jouw ervaring daarmee? Ja, eigenlijk wel goed. Ja, het is altijd inderdaad, ze komen, het is altijd heel spannend. Ik heb zelf 3 kinderen. En dan staan mijn man en staan met onze 3 kinderen te wachten. En dan komt die bus inderdaad aan. En dan, soms weet je, dat ken je het kind natuurlijk nog helemaal niet. En dat is altijd even spannend. En dan zie je elkaar en dan ga je er gewoon iets leuks van maken. Ja.
jij praat ook met enorm veel passie. Hoe ben jij erin gerold? Ik ben erin gerold. Ik ben zelf nooit vakantiehouder geweest. Ik ben eigenlijk gevraagd als secretaris, om secretaris te worden van de afdeling Zeeland. En dat was toen door een directeur van de basisschool waar mijn kinderen op zaten. En die zat ook helemaal verweven in dat Europa Kinderhulp. En die heeft dat toch zodanig op mij overgebracht, zeg maar, en mij enthousiast gemaakt. Dat ik in ieder geval dat administratieve werk ben gaan doen. Maar ja, als je dat een aantal jaren doet, dan, dan zie je de kinderen en dan hoor je de verhalen en dan, dan word je vanzelf enthousiast. Ik bedoel, het kost eigenlijk niks. Heel veel dingen om een goed gevoel te krijgen kosten geld. Maar dit kost... Bordje extra met eten. Ja, een bord extra met eten. Maar verder kost het je helemaal niks. Dus dat is... In principe zou iedereen die zelf in een stabiele thuissituatie zit, die geen financiële problemen heeft en die een groot hart heeft, ja, die kan het gaan. Die zou zich aan kunnen melden. Ja, want we zoeken gezinnen. Of ja, jij zoekt vooral gezinnen. Jij zoekt vooral kinderen. En vooral de kinderen die het heel hard nodig hebben. Ja. Maar zijn jullie ook op zoek naar mensen die zich nog willen inzetten voor Europa Kinderhulp? Dus vrijwilligers, bestuursleden. Ja hoor, altijd. Want ook, die mensen moeten er zijn, Ja. want geen bestuursleden, geen vrijwilligers is ook geen Europa Kinderhulp. Nee, dat klopt. En geen Europa Kinderhulp is geen vakantie voor kinderen die het nodig hebben. Klopt. Ja. Ja. Dus hebben we ook die vrijwillig. mensen nog nodig. Die hebben we Die ook hebben we ook altijd nodig. Ja. Dan- Vaak zijn het vakantiehouders, de mensen die eerst vakantiehouder zijn geweest, die zich na een aantal jaren aanmelden als bestuurslid. Zo is Inge, daar ben jij er ook bij gekomen. Ja. Dus eigenlijk de boodschap voor de kijkers is: kijk op de website en die gaan wij even noemen. Dat is www.europakinderhulp.nl. En informatie kunnen we ook opvragen via de e-mail. Info. info Ja. @europakinderhulp.nl. Ja. Ik denk dat de informatie duidelijk is. Ja. Nogmaals, aanmelden, kinderen, gezinnen, voor iedereen. Zeker. Ik wil jullie als kijker bedanken voor het kijken naar Scheldemondig met 2 dames die zich inzetten voor kinderen, gezinnen die kinderen willen ontvangen. Alleen maar goed werk dus. Zeker even een kijkje nemen op de website. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.